Ja, ik lag dus in dat dakhuisje. Rietveld was ook erg voor buiten slapen. Nou ja, in ons klimaat ging dat wel eens in de zomer. En we hadden dus stretchers, ook op het platte dak. We gingen liggen s'nachts, moesten niet over het randje gaan hangen, want dat is gevaarlijk. En toen dacht ik dat ik dan mijn kamertje op dit kleine huisje met de trap kwam daar ook nog naar boven. Dus groot was het niet. Maar het was wel ontzettend leuk, s'nachts donker en 's ochtends het licht door al die ramen. En de vogels hoorde je dan. Dus een tent, maar dan dichter bij de natuur. Je zit niet opgesloten, maar je kan de wind horen en de vogeltjes. En het dakhuisje was eigenlijk bedoeld als toegang tot het platte dak. En Rietveld die maakte wel meer platte dagen, want niet alle gemeentes mocht dat. Maar hij had eigenlijk niet gedacht dat je daar ook nog wat leuke dingen kon doen.